Al jaren organiseren de leerlingen van het Raailand College een speciale middag voor de zonnebloem. Dit jaar verzorgden Alex, Bert, Fleur en Pepijn voor hun schoolexamenmanagement en organisatie de onvergetelijke middag. We hebben een zonnebloemfeest georganiseerd voor ouderen. En we gaan hier een middag vol met plezier en vermaak organiseren voor deze mensen. Zodat ze ook een keer een dagje uit kunnen. Dit is inderdaad een van de hoogtepunten van het jaar. Er zijn hier 170 mensen. En dat is zo dat wij dus volgend jaar de andere groep aan de beurt hebben. We hebben namelijk iets van 450 leden met vrijwilligers. En dat past hier niet in. Hier passen er maar 170 in, dus we doen om de 2 jaar doen we wat anders. De jongeren traden belangeloos voor ouderen op en vulden een hele middag met entertainment, een hapje en een drankje. Inderdaad, net wat in de inleiding ook gezegd werd, wordt wel eens op je jeugd geklaagd, maar ze doen het toch maar weer. Ja, zeker. Dat is zeker interessant en heel leuk ja, dat ze dat willen doen voor de ouderen. Nou, dat de jeugd zoveel voor de ouderen doet. Het is inderdaad zo dat ik het daar totaal niet mee eens ben. Ik ben het eigenlijk helemaal eens met uw stelling. Want we hebben niet alleen maar dit project, maar we doen nog meer projecten ook met het Raailand. Dat is het PSC-hulpproject aan huis bijvoorbeeld. En zo zijn er ook met onze kerstvieringen komen leerlingen helpen, ook in het kader van een maatschappelijke stage. En dat is bijzonder verrassend dat dat zo makkelijk gaat en zo goed gaat. De 3 uur durende middag was compleet gevuld met eigen input en afgestemd op de wensen van de gasten. Het gaat zeker heel goed en wij hebben er met name nu er ook aandacht aan besteed dat we zoveel mogelijk liedjes willen in de Nederlandse taal. En dat lukt op dit moment behoorlijk goed. Ja, eigenlijk bijna alle artiesten komen van het Raailand College zelf. Die zitten zelf hier nog op school. En of hebben een of andere manier te maken met het Raailand College. Dus ja, je ziet maar, het Raailand College heeft toch wel een groot aantal aan verschillende talenten. En gezien de massale opkomst kan er weer gesproken worden van een succes. Oh, ik geniet volop, bij volle teugen. Het is uitstekend hier, een gezellige middag. Ik heb het nu voor de 2e keer meegemaakt en het wordt prima verzorgd door de jongelui van het Raailand College. Als ze langskomen om of je mee wil doen, dan geef ik me meteen op en dat schrijf ik dan op de kalender, zodat ik het niet kan vergeten. En dan, Ook de zonnebloem kijkt hier enthousiast op terug. Een middag waar we ook heel trots op zijn dat de leerlingen dit hebben geregeld voor de zonnebloemgasten. Na deze middag in de aula van het Raailand College kunnen de zonnebloemleden weer uitkijken naar de volgende activiteit, een gezellige picknick.